Ooh. Mm-hmm. Hoi, ik heb een heel leuk boek gelezen over voetbal. Het heet De klas van juf Bertine, wij voetballen. Het is geschreven door Bertine van Spijk en getekend door Helene Jorna. Het gaat over Sam en over Nora. Sam en Nora zitten op voetbal. En vandaag is er iets heel speciaals aan de hand, want Sam en Nora mogen met hun hele klas naar de voetbalclub. Sam en Nora gaan aan de klas laten zien hoe goed ze kunnen voetballen en wat voor soort trucjes ze allemaal kennen. Moet je maar luisteren. Wat zit er in je tas? Wat zien jullie er mooi uit, zegt Tim, als Nora en Sam zich hebben omgekleed. Net als op tv. Nora en Sam worden een beetje verlegen. Wat zit er nog meer in je tas, vraagt Elif aan Nora. Mijn drinken en fruit voor in de pauze, antwoordt Nora. Ik neem meestal water mee, want dat helpt goed als je zweet. En een banaan. We hebben niet veel tijd en die kan ik dan snel opeten. Ja, en van bananen krijg je energie, vult Sam aan. Ik neem ook vaak een banaan mee, dan kan ik lekker hard rennen. Meneer Ja klopt op de deur. Zijn jullie klaar? Vraagt hij. Nora en Sam lopen naar de deur en met meneer Jaap voorop lopen de kinderen naar het voetbalveld. En onder elk hoofdstuk staan ook nog allerlei leuke weetjes. Wist je bijvoorbeeld dat je heel veel water in je lijf hebt? Als je hard sport, komt dat eruit in de vorm van zweet. En daarom moet je goed drinken tijdens het sporten. Drink voor je gaat sporten, tijdens de rust en ook als je klaar bent. Water helpt het beste tegen de dorst en is gezond. En van een banaan krijg je heel snel energie. Dat is fijn als je veel moet rennen. Een banaan in de rust bij voetbal is dus een heel goed idee. Nou, ik zou dit boek zeker gaan lezen. En ik ga er snel vandoor, want ik moet Nora en Sam nog even water en een banaan brengen. Want die waren ze vergeten. Hey, doeg!